In de botermijn bij het station zit de wijnmakerij Maastricht. Hier worden lokale wijnen geproduceerd. Afgelopen week was in Nederland de vroegste wijnoogst ooit. Het hete weer en de weinige hoeveelheden regen baarden de boeren eerst zorgen. Maar nu lijkt 2022 toch een van de betere wijnjaren te worden. Dat betekent voor de wijn dat we een hele mooie oogst hebben. We hebben veel opbrengst, mooie suikerniveaus. Belangrijk voor de wijnmaker is dat hij niet ook alleen naar de suikerniveaus kijkt, maar ook naar de zuren. Want voor goede wijn te maken moet je en suikerniveau en zuren hebben. En dat ziet er heel mooi uit dit jaar. En toch kwamen er vanuit de wijnboeren in de zomer ook vaak noodsignalen dat de warmte de druif kan nekken. Er kunnen noodsignalen komen als het echt te heet wordt. En dan hebben we het over 35 tot 40 graden, zoals we afgelopen zomer een week hebben gehad. Dan kan er zonnebrand ontstaan. En dat resulteert dat jouw bessen, dus de druiven, verbranden en eigenlijk kleine harde krentjes worden. En dat wil je niet hebben. Je hebt een hoop verlies, plus in de pers krijg je bitters. Bij de wijnmakerij wordt zelf wijn geproduceerd van lokale druiven. En dat is een lang proces. De druif komt binnen, wij gaan die druif kneuzen, ontstelen. Dat wil zeggen de steeltjes verwijderen van de trossen. Dan worden de druiven geperst. De perssappen gaan meteen de tanks in. Wordt uitgeklaard een dag, anderhalve dag. En dan wordt het sap vergist. En dan begint de vergisting en dan ontstaat de alcohol. Suikers worden omgezet naar alcohol en zo krijg je wijn. Is het nou een lastig proces, het wijn maken? Op zich is het niet zo lastig. Je moet gewoon veel meten. Het spreekwoord meten is weten is in de wijnbouw wel belangrijk. De vraag is natuurlijk hoe het wijnjaar 2022 de boeken in zal gaan. Bij de wijnmakerij denken ze het te weten, maar het blijft toch onzeker. Ik denk dat het wel eens een heel goed jaar zou kunnen zijn. Hoe gezegd, net in het begin, de druivenkwaliteit is zeer mooi. En als het proces secuur is opgevolgd, denk ik dat we prachtige wijnen krijgen. Maar dat weet je natuurlijk pas als het eerste wijntje. Dat weet je uiteraard pas als ze gebotteld zijn, in de fles zijn en geproefd zijn. Afgelopen zondag kon de kwaliteit van de Limburgse wijnen weer eens gekeurd worden. Dit keer tijdens het wijnfeest de Waalwieler en met succes.